Elk jaar vanaf het monument daar stond, aan de hout, legde Maarten Klomp samen met vrouw en kinderen bloemen en onderhield daar jaren totdat hij naar de Bosmanstraat verhuisde, het perkje met het opschrift Hier viel Nico Beroes op 21 februari 1945, 23 jaar oud. En dat allemaal vlak voor de bevrijding. Nico Beroes was net op bezoek geweest bij de familie Klomp en ging weer weg naar huis en werd aangesproken door drie landwachters van de NSB. Er ontstond een handgemeen, aldus Klomp, en Nico werd ter plekke neergeschoten. Vandaag op deze 4 mei 2020, 75 jaar later, werd er niet op het gebruikelijke tijdstip van 8 uur een minuut stilte gehouden, maar ongeveer om 13 uur 45. Er werd een krans gelegd door burgemeester Michiel Pijl en door Wim Suurlohe. Heel veel respect hebben voor mensen als Maarten Klomp en als Nico Beroes, die toch in die moeilijke jaren de moed hebben gehad om toch tegen de bezetters te weer te gaan en daardoor uiteindelijk voor Nico dan met zijn leven te moeten bekopen. Dat is inderdaad heel erg en dat is ook het mooie dat we dat toch steeds, ondanks dat het al 75 jaar geleden is, toch nog steeds blijven herdenken en blijven bijhouden en dankzij die 2 minuten stilte blijven erbij zijn en ons in onze herinnering te denken aan dat soort mensen zoals Nico Beroes en als Maarten Klomp. Ik leg de bloemen namens de gezamenlijke kerk in Hemvenhuizen, Weidenes.